natin ya kung tara ko no kay isulat sa dili na bay podcast ko kuluntu no manans kay mo sa bikin natin senior students show malay fathers na years ka en go luwan detail we go manans die tema bereits ja de achter die scherms in ook was het ons die bij de klapsterij dit naar hier gedra in mana bij danking ja bij de is ons vanuit. Oké, ons gaan strijders ook naar die vraag toe die oefenweek. Hilario, hoe verschil jouw voorbereiding vandaag van toen je jonger was? Ik denk met wat je jonger was, laadschool, was het meer van de winters wat we leren. Wat je moet weten, wat je aan uitoefenen op je oefenwerk. En nou met club weer als het meer als gestructureerde kamer wat je speelt. En dat is meer focus ook. Zo, dat is het verschil denk ik op laadschool. Ik zie nog waar je focus het was dan niet van de winters. Preparatie, je ook ja, alle preparatie. Met club geweest weer als gestructureerd. Hij is die verschil voor mij staan. En dan zie je dat zien ze ja. Ik word veel later komen. Ja, dus basis meer structuur in meer gameplan, wat ons oefenen, wat ons weer in die game zit. Hoe en waar onze spakjes gaan spelen. Dat is meestal wat ons oefenen die oefenleer. In daarin gaan we schrijven vragen toe. Wat probeer je ja kunnen sessie gelijk krijgen? Om elke dag te komen naar oefenveld, dus het is ja, zo zijn we goed doen, maar ze willen niet dat je als gast. Zo daar is ons mentaliteit. Vies als wat ze was. Raymond? Ja, ik denk ons allemaal komen uit om beter te wees as die vorige dag. Ik denk ons groepsleider hou aan mekaar sê so en ek dink dis wat die beste is bring ons sê dat mekaar beter te wees as verstaan. Gister 'n bronco soveel hale per dag en so die wisselaars hale van so die probeer soveel hale. Dis maar net die tipe manne wat ook doen. Hilario, hoe belangrijk is discipline tijdens die week? Discipline is baie belangrijk. Dan kan je iets direct slecht in je eerste discipline, dan gaan het je kosten niet gaan van mij is niet gaan. En dat is in dit bureau, ik denk, en je leven kan je dit ook bereiken. Als je discipline is, dan gaan je niet die resultaten wat je wil hebben. Zo discipline is baie belangrijk. Direct. Goed. Discipline voor mij. Discipline is een grote woord bij mij en weer rugby. Als discipline, ik denk discipline. Als die een van mijn karakters bij rugby, dat moet je ook zoeken van. Dat zal bepalen hoe zij, hoe ernstig zij jouw voorbereiding gaat opnemen naar de game toe. Als je discipline niet gaat wees, gaat het ook wees voor de game. En ik denk ons moet zelf ons momenten regelen voor de game en voor de oefening ook. Zodat ons kan voortbouwen op hoe ons we gaan naar de game toe. Dus ook discipline bij jou belangrijk als op de oefenveld, van de oefenveld af en naar de game toe. Dank je. Kijk, wat waren van jouw jongspelers op die oefenveld? Ik zeg altijd wel, maar nou, sterk nog niet dag. Meneer nog vast positie van het zijn. Dit ook heel was mij. Daar is goed toch opportunities bij gedaan. Waar wat jongens. Zo vegan mezelf. Ik zeg altijd, het gaat niet wow, maar coach wil niet. Saya kan doa ya be, atas opportunity yang seperti ini. So, saya nak pindah. What is it that is better for?
Kasi bakit ang fight? Pagbabagay van die hoofdspelers op die probeer. Kaya, ik denk dat je ook gewoon als jong speler mensen of je mannen wat door je excitement bij ons. Hoe zit een paar jong spelers dat ze daar met een fris en ik zeg ja, en het was juist bij elkaar om die mensen dat er als die barok spelen dat was. Ja, ik zeg voor mezelf, in waarde dat. En dan is het heel beter. Ik was nou gedaan bij een jong mannetje wat willen gaan voor die onderdating krijgen. En ik heb gewoon gezegd dat zeker type jong mannen wel ooit zien om ze te leren bij te spelen. Ons wil even alle hier zitten kijken om voor alle te schilderen op die vraag te leren bij te spelen. Alle wacht maken naar de wereld. Nee, moet er iets meer in daar gaan. Ja, ik wil het goed in. En kom je, ik zei dat je nou op ik kami mana na din at sandali na ba sa buong nagyo ini. So, di pwede sa jay. Tinitingin ko ini pajay ba yun na kaya provincial level lang guys. Kasi na ko di ba na ko na guys sa ini. Basta in siguro ibabutan ko midang di awan bilang excited na rekam to mana baku fa nang mo later sa isip ito moral dito ko siya Okay. Lalo, uno ci feel e social na mula ka bisa. Ja. Ja, ik weet wat ik jaren speel game af met ko. Wat ik Peter Kono doen in wat ik aan werk die ik op via. So ik dan die opleiding van daar nog game afspelen ko. En Jean-Michel doen die in daar denk daar wat ik stream op Peter in de ook maar dat ik ze gemotiveerd ben. Dit gaan. Dat is wat ik probeer. Ik weet niet maar na zo de wat voor mij kursen of wat voor mij kursen zal ik altijd naar coachen voor coachen je helpt mij zeer bij wat ik op je te doen helpt mij waar ik kan helpen zo ik weet niet maar ik ga in hij understand aan elkaar dus maar hij zal me zeker niet het is alles zo aan so ik maak staan om die coach te doen. Okay. Lemo, pati deel van oefen toets bespelen in meesterpieces of meesterlijk? Ik denk dat alle twee alle problemen onhou voor alle oorzaak zo zit. Zijn biologie zullen we voor om de oefening te doen en dan is er nou vandaag binnen zie je dat gaan we niet zo gaan. Moro sa besar dan itu murah Malaysia dalam ukuran itu tidak ada tu. Sus, als ik misschien dat ja, sus behoors maar helemaal week. Als je altijd vertellen zoals kan hij wel maken, als je vertellen dat so ik kom nou met hij dat ik vind dat ons gaat nou vandaan, ons gaat niet voor dat is vandaan. Dus ik moet voorbereiden doen, ik extra inzet van mij hier, zoals ik dit zie, voor de next man wat bij die jongens, over de next man wat nog van iets op komen. Dat is maar te doen bij ons. Hilario, hoe begon jouw wedstrijddag van die omer wat jij pakken wil? Eerst is omdat ik de serie jongens vallen dan een wakker maken. Die gedaan dingen na dan gezegd naar alleen de nummer geen overleggen met wakker maken. En dan ik nou dan wat ik nou steek die ogen aan. Maar dat is je dan wat ik nou constant niet maak. Ja, ik zat op en zeker dan misschien als ik weer steek en dan muziek wat ik lees dan.
So die gospel luister en dan is zo op piano net ons moet kies op daai. So daai gaan maar ook na like so soort van. Engel, Oh my, ja. Ik is er over likes, ik like je verstaan over haar. Zo, ik zal er opstaan in. Als alleen maar daar, ik zal niet over de rugby is of die zo zal ik wel eens rugby kijken. En dan met haar kies ik nou. Als ik nog met die babes op kom, ik denk, hij man is klaar. En dan maak ik me eigenlijk met span maar van de reden met die babes op hij man is altijd nee Anna. Dan misschien wat ik luister, joh, maar moet je ook nog bestaan. Ik is aan je haar komen, maar we bestaan. Ik lees haar bestaan. Ik sta, maar ik zal het niet maken als je nog wat was of zo, voor een boswolkje of zo. Ja, maar ja. als je iemand wat stil raakt of meer enthousiast voor een wedstrijd, Nee, ik zal nou, ik zal nou een keer als naar zijn met ik het niet. Waar ik zo bekijken kan dat staan in mijn muziek luisteren. En net zo muzikaal van mij kan hem ook zo staan. En dan, als ik misschien over maar ook iets zeg, dan zal ik nog weer denken. Hoe kom ze maatschappijen ze die hele hoekom onze dag of die zaterdag die op de verjaardag is. En ik denk dat het belangrijk dat ons eenmaal vindt dat ons op één vlak moet wees van onze wijsheid, zodat we ons kan elkaar kan weten op dezelfde level. Want ik denk ik heb nog een man wat ik ook niet van die mannen moet op bij het soms klaar voor dat is hoe ze ik ook niet van dat zoals ik ook als sportspeler ik ook niet nog van mij maar je nog zelf niet dat ze ook moet zitten daar is het niet zo dat in zie je ook, en dan was om naar de kleedkamer, om voorbereid van de opwarmers. En moet hij alles daarin verwis. We staan dus op eerst op een woord kan komen. Van, ooit vind je wat op de verjaardag alweer. Als we nog met die lachsen en die kies nog hier in Europa. wij zijn er en wie in Spanje helpt om allemaal gefocust te houden. Ik zal zeggen, Diego. Diego, en dan sa Diego, Diego sa lupi mana, ada suku mana, apa stak. So, ja, Engel, wat betekent die eerste paar minuten van een wedstrijd voor jou? Oh boy, joh. Ik kan me zo dat eerste voor je minuten van een wedstrijd is op mij bijna belangrijk. Maar ik denk dat is waar ik mijn wedstrijd bepaal in de eerste 3 minuten. Ik zal altijd voor mij zelf zo dat ik aan die bolen raak in de eerste 3 minuten. Niet om ik erin te voelen. Daarna is het maar zo, maar dat is bijna belangrijk in de eerste. Hilario, wat de wedstrijd was voor jou die moeilijkste om voor te bereiden? Ik zou zeggen Vredenbos zijn. Ik denk Vredenbos niet nog veel spelen die vorige jaren, maar het is niet zo omdat ik veel Vredenbos spelen die laatste keer dat ik kan het in Vredenbos was een Vredenbos. Ja, zo Vredenbos was iets niet op een steeds gewonnen en ik denk ook niet dat het er wel wacht. Zo daar was je voor mij ook de Vredenbos. Dank je. Wat betekent het om een senior speler bij zijn hele waarde te wees? Ja, voor mij is het maar net die jaren zijn experience dat ik hier rustig. En ik denk, als ik hier kom met die spelers dat komen. En spelers wat ook nou op de level komen, maar ook nou een lang speler, wat ook nou een deel is van die seniors, om vooral ook nog net een beetje te motiveren, om ieder te wisselen. En dat wat ik zei, maar dit dan. Ons is met die azara, misschien zoals die azara ook zo. Ja, dan heb ik wat ik van jou kan doen, dat ik van mij bij jou. En als je het gaat aanvangen, is heel schaar.
Verstaan? Van, ik als jong dat ik niet de luister. En dan en als je die ook anders komt, en hallo, praat je ik vat dat van hallo voor mij. Verstaan? Dat is voor mij belangrijk dat ons hier van elkaar af. Ik bedoeling is om van jou te leren. Net als maar ik wil iets zijn van leren van mij. Leo, hoe bouw je dat oude pannen aan die span? Ja, en ik denk, weet omdat ons dan niet dat we zien van ons in de verhouding of dat je maar 100% van ons is voor een ons dan als het ding dat je toch ontspannen als je bestaat. Hoe zijn elkaar hier dan is het ook ik dan ons de dan maar dus hoe kan ik hier goed worden trust maar ik is niet zo goed als ik samen met mijn familie is bestaan. Als je nog bestaat dat je van ik is zo ja. Ja, graag veel keer. Hoeveel verschil maakt een volle familie voor jullie? Maken ja, zo is het. Ik denk om het jaar wat op school was, die school zaten, die kon je verschillen voor, ik denk als je die schade hoort, als je die woorden je aan dit helpt je hoe bekend het doen. Je alles er iemand zo, het maakt je alles verschil definitief om die schade af te in de relatie. Kijk, wat de boodschap van jullie vandaan en die andere troost van wees niet? Die boodschap van hulle is dankie. Ik zeg altijd, ons kan wel eigenlijk komen. Maar de boodschap van ons spelers aan de doel is dankie. Er mag geen staan, ons soms zijn van bij, maar het zijn wat. Zo ik denk die boodschap is dankie. Dan was ik dat vraag toe, Ilario. Wie is altijd de eerste speler bij de oefeningen? Ik denk dat we de koende. Lemo Oké, Lemo. Wie komt die eerste laag recruteren? Yes, nee maar. Hallo, nee maar. Ik moet op Puma ook niet alleen Puma. Oké, goed. Wie geeft de meeste motiverende praatjes? Als ik nog moet nou dan zorg als ik nog weer zijn de bos zo zeker waar ik kunnen bij ons maar ik was ook dat geen daar bescheren en om voor ongeveer hij is dus besteken ik denk wat hij brengt naar de auto dus ook om die andere man te kan helpen dus om mij saya akan tetap barang boleh kita share video kisah Kijk, wie is die laatste tekenaar in Spanje? Die zit nummer 2 en een 3. Dat is dus een hallo, sopies en reden. Zo alle 3 op elkaar zijn. Lemo, of Ilario, wie geniet die zou die eerste? Definitief hoor. Hoor je bewaard om die definitief, ja. Hij die eerste. Lemo, wie kan die eerste tijdens die fitness? Je gang is maar ik lijkt je van zich. De hoogste. Wie is die Spaanse DJ? Dat is de zeker op zijn zo. Chopas aan het als het niet zo nou weer het nou overwanningers of nou verloors. In hoogste die zo in mijn niet te dan
as hy altyd die een wat sal kom, dan moet ons pasiënt gemaakt word en hy kom met sy koksie en Oké, wie eet die meeste na die wedstrijd? Wat? Ek kan nie Lemel, moeilijkste tegenstander in die liga? Jo, van mij. Iets als je als noemen. Para een voorzitter. Als je op pad en oosten, moet je dan pad en oosten. Als je Spanje bij je voorzitter is in waar. Ik denk, wanneer ik, als je de andere Spaanse voorzitter is, ik denk pad en oosten. Kijk je, dat is al wat hij doet. Ik ga maar naar pad en oosten. Zo, ja. Gunsteling rapper dan? myne. Ongelukkig was ek nou nie deel van die toen Toavi, en speciaal, en ik moest daar die berg, maar ik dan van mijzelf was 5 dagen Sardana bij. Waar het ons wel was daar zo. Ja, niet bekleren. Maar ons geleden daar zo lang. En dat was voor mij zo geweest. Om te danken dat geen alles van Robin op Parafiati in onze dit toe eigenlijk en dat was wat alleen maar zoet gemaakt was. Maar dan wij dankie vir julle tyd en julle gesprek om julle instelling en julle ervarings met ons te deel. Ons waardeer julle baie en in die ondersteuner wat ingeskakel het ons vanaand baie dankie vir die diepte van ons hart en moeilikheid om ons te lewe baie dat ek op alle platforms te follow me soos Instagram, Facebook, YouTube en TikTok en alle ondersteuners julle baie dankie dat julle jaar en naweek kom die boise kom 80 minuten, 6 van dies, van aas van julle ons is en om dan één club, één familie, Kousen die in my club. Dankie. Sien julle Saterdag. Line up by,